Nog eentje. Ah, dat zit nu weer gewoon onder. Ja, dat vind ik lekker. Oh, man, ik Doe is goed. Ja, kom. Hulders met deuren. Ja. Vertrouwen, hè, makker. Ja, Hij blijft zitten in deze keer. En die split. Hier is het weer, jongen. Nu is de kans goed geweest. Ja, nog eens. Alleen nog iets. Ik ben toch schaaf genoeg zo. Ik heb hem toch. Klaar? Ja. Alle drie, hè. Oh, je vertaalt gewoon bloed anders, hè? Lukt toch wel weer. Allee, jongen. Oh, shit. Dat is niet meer reten, jongen. Lukt toch wel. Oh, even close-up. Wacht, er is nog geen nodig. Oh shit. Dat is nog geen nodig. Dat is de YouTuber, hè. Dat schiet nog. We zijn een kampioen, jongen. Hoe je dat gaan ook goed.